Voor de aanwezige vakantievierders op de Witte Venne was het zaterdag misschien even schrikken toen een aantal brandweerlieden met hun nieuw grootwatertransport kwamen trainen bij de Oostrumse Grindplas. Na een aantal keer droog oefenen was het nu tijd voor de praktijk. We gaan vandaag met de eerste ploeg de praktijk beproeven. Dus we hebben eerst een droge oefening aan de brandweerkazerne gehouden en nu gaan we water werken. Het is een voertuig wat water opneemt en vervolgens over grote afstand kan transporteren in grote hoeveelheden. Dan hebben we het over een productie van 8000 liter per minuut. Dus bij een brand kan hij vier brandweervoertuigen continu van water voorzien. Op zo'n voertuig zit 1,5 kilometer slang. Die wordt uitgerold met ongeveer 40 km per uur. Die 1,5 kilometer kan dus gebruikt worden inderdaad vanaf een voedingspunt naar een brand toe. En er staat in Venlo nog een keer 3 kilometer en in Ittervoort 1,5 kilometer. Dus in totaal kunnen we met 6 kilometer slang een brand gaan blussen, laat ik het zo zeggen. Ja. Ja, het is een haakarm voertuig. Daar staat een unit staat daarop, als een haakarm unit. En in die unit zit een pomp met groot vermogen. En dan moet je denken aan 10.000 liter per minuut op 1,5 kilometer. Het is gebruiksvriendelijker geworden. Maar er zijn wel een paar cruciale dingen die ze moeten weten. Dus is de slang groter en zwaarder geworden. Andere slangenbruggen zitten erbij. Een iets andere aanpak met in het water laten. Dus ja, dat soort kleine details om snelheid te krijgen straks in de praktijk. We beoefenen dat vanmorgen. Het systeem is vele malen groter, dus het kan meer water transporteren. Het is een stuk zuiniger, geluidsarm, compleet computergestuurd. Dus het is voor het geheel is een stuk makkelijker om ermee te werken. Daar komt nog een keer bij dat het opnemen, dus die slang dadelijk weer opruimen, was voorheen nogal een klusje. Daar waren heel wat uurtjes voor nodig. Nu is dat compleet geautomatiseerd. Dus ja, dat scheelt wel een slok op de borrel. Dit apparaat gaat het inmiddels verouderde systeem vervangen en wordt ingezet bij de grotere branden. Dan refereer ik heel even aan de branden in de Grote Peel, of de Peelbrand. De Mijnweg is er eentje ingezet. Maar ook hier in Venray aan de Metelweg bij een recyclingbedrijf. Daar hebben we in de tijd ook het grootwatertransport gebruikt. Dus voor dat soort grote branden, denk heel even terug bij Vitesse in Venlo jaren geleden. En zo zijn er meer van dat soort grote branden waar dit grootwatertransport ingezet wordt. Zeker een enorme aanwinst voor ons, maar ook voor de Limburgse bevolking, Limburg-Noord. Ja. Ook is het arsenaal van de brandweer uitgebreid met een nieuwe waterwagen. Allebei de voertuigen worden in juli officieel in gebruik genomen.